Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, Diana, een schone tuin, dat is natuurlijk het chics. Maar snoeien en knippen, dat mag ik hem er ook bij. Hè? Dat komt er zeker bij. Wat is dit hier, zeg? Een tonenboom? Dit is een tonenboom, ja. We hebben ook van die boomklimmers, zie. Is dat voor te snoeien of is dat voor te spelen? Dit is voor te spelen dan. Dat is de kinderen uiteraard. Die klimmen graag in de boom. En we hebben maar een tonenboom gaan. Dit is ceder trouwens. En de ceder is dit? Ja. Dat is wel mooi en een groot zeg. Ja. Als je zo'n ding moest knippen, dan steekt ze er toch slecht op. Dan heb je heel veel training voor nodig. En wat is dit hier allemaal voor get? Dit is een heptacodium. Dat is ook een soort sierboom. Je dadelijk ook bloeien. Hier, een prachtige bloei komt erin. Hè. Beetje grillige vorm. Ja, een prachtige boom. En die witte bloempjes? Dat is een viburnum, een sneeuwbal. Dat is een strookvorm. Ruikt ook ontzettend lekker, geurt heerlijk. Gewoon een mooie blikvanger van deze tijd van het jaar. Oh, dat heb je veel verschillende spullen staan, hè? Ja. Dan kun je gewoon eigenlijk, als ik het goed begreep, alles doorheen herplanten. Ja, eigenlijk wel. Vaak wordt dat ook natuurlijk ingericht door een tuinarchitect. Daar zet ik ook exact van zo en dat past bij die tuin. Dit bijvoorbeeld dan is een vaantjesboom, zakdoekenboom. Dus de zus, ja, dat is ook wel wat saai. Het staat hier jaren. We hebben zelf de tuin een paar jaar geleden opnieuw heringericht. En dan begint het zwaar te krijgen. Dus in principe zou hier een heel stuk uitgesnoeid moeten worden. Nou, dan kun je zelf toch heel slecht aan, zeg. Ja, dat is inderdaad. Maar daar wil specialisten voor. Specialisten die willen ook echt in die hoge boom kennen en durven klimmen. En ook de technieken ervoor hebben en de materialen ervoor hebben. Dus als ik een grote tuin heb, zeg maar met grote bomen, of een kleine tuin met een grote boom, dan kun ik een specialist ervoor hebben. Ja. Heb je daar vaste mensen voor, Diana? We hebben daar boomdokters, noemen we ze dan voor. En die adviseren weer dan ook de lui van, goh, als je een probleem hebt met je boom, dan moet je gesnoeid worden, ze zijn te hoog, ze zijn kapot. Dan verwijzen we weer ze door naar die boomdokters. Dus ik kan altijd bij je terecht voor advies? Ja, kennen we. Toevallig dat we hierachter is een project bezig met een van de bomendokters. Dus we kunnen al eens even hergaan. Kom ik eens even kijken, Diana, want dat lijkt me wel interessant. Ja, Diana, als de boom de geur van de kop groeien, dan moest er een hele hoop aan doen. Ja, dat is inderdaad. Ja, want ik hoorde al bomendokter. Wat hield dat eigenlijk precies in, Erik, bomendokter? Ja, bomendokter is niet meer zo de term van tegenwoordig. Ja, dat was vroeger wel zo. Tegenwoordig heet het boomverzorger. En we proberen dus bomen die ziek zijn met hun eigen middelen wat ze hebben, om weer beter te maken. Ofwel is dat om de conditie van een boom te verhogen, waardoor dat er resistenter is tegen ziektes. Je kunt zich voorstellen, boom nemen de weg, waar veel auto's komen, waar veel lui lopen. Er zal eens een tak te laag in weg moeten of er zal een dode tak eruit moeten. En dat soort dingen doen we weer. En hoe zie je gaan als het de boom niet zo goed gaat? Eigenlijk aan de bezetting van het blad. Hoe zit de boom eruit, de kleur van het blad, maar ook de aanwezigheid van vuil dood hout, schimmels die erin zitten, beestjes die eraan knagen, dat soort dingen allemaal. Ja, maar dan kunnen we het beste eens gewoon kijken nemen gaan. Ja, we zitten hier op een project waar we nog in een parktuin, waar een renovatie plaatsvindt. Er zijn gisteren een hele hoop bomen weggehaald om plaats te maken voor de nieuwe beplanting. En de bomen die er dan nu nog staan, die zijn voor aan het onderhouden. Dat wil zeggen, dood hout eruit, want dat valt een keer naar onder en dat is niet zo leuk natuurlijk voor de lui wat eronder lopen. Gebroken takken eruit en we geven dan de boom wat meer ruimte, zodat ze zich kunnen ontwikkelen. Nou, laten we dat maar eens gewoon bekijken, want die staan een paar grote jongens. Ja, oké. Ja, hier kunnen ze met een ladder heel weinig doen. Wie gaat er nou verder? Ja, we zijn hier een van onze klimmers, Jort. De klimt met een klimgordel en klimlijnen de boom in. Maar voordat er dat kan doen, zal er eerst moeten zorgen dat een lijn boven erin komt. En dat deed er met een werplijntje en een katapult. Ja, maar dat is wel een goede shutter, zeggen ze dat zo bekijken. Ja, en dat zag ze wel. En ene keer heeft hem geraakt daarboven.
Ja, het is een vakman. Moest er door zijn licht van zijn voor in de boom te werken. Dat heeft wel zijn voordelen, moet ik zeggen. Ja, want voor mij zal het moeilijker worden, denk ik. Ja, maar het is toch heel gaan trainen. Het gaat natuurlijk ook om het systeem wat we hebben. Ik ben een boomverzorger van de vroegere generatie, dus veel leerde echt op kracht omhoog te gaan. Maar tegenwoordig, kijk, gebruik voor één lijn, waar er zijn beenspieren gebruikt om naar boven te komen. En dit zijn natuurlijk heel sterke spieren. Dit zijn allemaal moderne technieken die eigenlijk de laatste 15 jaar ontwikkeld zijn. Ik heb dat een beetje hoe het bergklimmen vandaan of zo, je moet dat zien. Gedeeltelijk. Maar veel dingen zijn ook gewoon in de loop van de tijd ontwikkeld. Uit Amerika komen heel veel nieuwe systemen. Ja, dat klopt, ja, want in Amerika er staan behoorlijke kameruien. Ja, dat is alles groter, hè? Ja. Heeft hij er een speciale opleiding voor gehad om in die boom te klimmen? Ja. Het is natuurlijk niet alleen het klimmen in boom, want dat is eigenlijk alleen maar een hulpmiddel om op onze werkplek te komen. Maar hij heeft de opleiding tot European Treeworker gedaan. Dat is een 2-jarige opleiding. Dat ze eigenlijk alle aspecten van het vak geleerd krijgt. Dus niet alleen klimmen, maar ook met de zeeg omgaan, soorten boom, wie ze moet snoeien, ziektebehandeling, aantastingbestrijdingen en dat soort dingen. Ja, nu hinkt het door en Ja. dat trekt hij zich steeds. Ja. Kijk maar. Straks, hè. Dus hij fietst zich als het ware omhoog, hè? En die paarse lijn, die blijft er ook gewoon in hangen. En deze gekleurde lijn, dat is de lijn waar dat er bier met klimt dadelijk. Ah, zo. En dat heeft er al bovenaan gebracht, zo net. Dus is die lijn ook zo, ja, boven het bovenste puntje van de boom zitten. Waardoor dat er heel gemakkelijk op iedere plek in de boom gaat komen. Ja, want hij ging helemaal in de kroon, hè, zo Ja. te zien. Ja. Net er een motorzaag bij en een snoeizaagje. En ze zijn volledig opgeleid om die materialen te gebruiken. Ja, dat lijkt me toch angstig om de boven naar een motorzaag te gaan gebruiken. Ja, een beetje gezonde angst is niet slecht, hè. Je moet toch voorzichtig zijn. Nu hebben ze beschermende kleding aan. Uiteraard helm, oorkleppen, gezichtsbescherming, ook een zaagbroek, zodat die zaag niet doorheen gaat. Ah, zo. Ja. En een geweldige tuin hebben we voor gezien. We hebben heel veel geleerd. De boomdokter Cooper heeft me geassisteerd helemaal de hele week. Ik zal zeggen, tot de volgende keer bij Limburg Plant. Want dan krijg je niet alleen goede planten, maar ook een goede service. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.